Әкең, ту ана жерде сүйегін қызғанған иттей болып отырыпты. Барып көндіріп көрерсің. Бәлкім, өзің көндірерсің. Yine qarab qolamiz. Oy, o'rikka qalaysan? Besoqor yaxshimi? Ha, jaraydi. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Ha, kecha qutlarning yezini oldik. Onda bir gap bo'ladi qo'y. Mana ne? Nan bor? Yesh bo'lmasa, kunlik yeydigan nonimizni berib tursa yaxshi bo'lar edi. Yaxshi. Bo'ladi. Assalomu alaykum. O'rga. Qalaysizlar? Ey, shataq. Xasimiz bor-da, biroq semetimiz yo'q. Qarindoshing turmushga chiqib turgani ma'qul edi. Onun ajoyib tovusiyle qo'zg'aytirdan shasib ketgan yo'q. Onun havasini eshitsa, bulbullar tinib qoladi. Axir u bizning dardimizni jig'laydi deb qo'ydirsiz.
Сен неғып жүрсің бұл жерде? Ай, өзімше кезіп жүргем. Ешейін, а? Ооба. Ешейін. Жүр, кесен төкпейік. Мен де осы жерде оқуым мүмкін еді. Бәлкім оқығанымды бүйтіп жүрмес едім. Ай, енді несін айтасың? Сені басың ысылайды. Ма, мынаны ал. Берші. Олар не? Сенің айтқандарыңа мені көнеді деп ойлай ма? Бәлкім. Онан мына кемені оңлауға көмектескеніңде болар еді. Қойса соныңды, аға. Зая кеткен құр мейнетің. Үйге қайтайықса. Не қыламыз бұл жерде? Біз темір тірсек сатушы емес, балықшылармыз. Бар. Аға. Ай, аға, ол қоймайсыз ба, өзіңіз балаңызға. Аға, рахымыңыз келсін балаңызға, қоя қойыңыз. Ассалаумалейкумдер. Келбісі. Аға, бұны қойсайық бекен? Жақсы адамдармен отырысып ішкенге не жетсін? Менің сәл қолайсыздау болды шамасы, е? Сен? Сондағы менің айыбым. Кемеңді темір терсекке тапсыр дегенім бе? Ай, арыр қапылтыры береді. Бәрі өтіп кетеді ғой. Сен сой дейсің ғой. Бірақ та ғарры айтқаннан қайтпайды. Біз сондай бір той берейік. Көреміз кейін қарының қалай yoshlanғанын. Кемеге қолыңды тегізіп көр. Өткерерсен тойыңды. Ал қалай? Жылымың майланды ма? Сіздер барлығыңыз мені ақмаққа санайсыздар. Түзде құрып бара тұрған нәрсені сақлағанның өзі де ақмақлық па? Балам, маған осы кеменің өзін оңлағанның өзі қаншама ләззет бағышлайды. Менің кеуліме осы қырда жатырған кемем су келмесі де жүзіп кетеді ондай.
Beter boldu kıyendine bizler başavılıp. Hoş aman bol bizden kaldın bozatav. Hoş aman bol bizden kaldın bozatav. Kaldın bozatav. Qara yer qanchayli nobud bo'lsa-da, bizning ruhimiz o'lmaydi. Ova. Bari suluv so'zlar. Biroq buningga birov bir tiyin bermaydi qo'y. O'rozboy? O'rozboy! Ertaga ketgansin, balkim shturvalga o'zing o'tirasan.
Jura, qayerqa borasan? Dengizga. Yo'q. Dengizga. Dengizga deysanmi? Orazbay! Ne olacaksın? Kayakka barasan? Orazbay! Ha Orazbay! Orazbay! Orazbay, qayerqa borasan? Ne desem ekan? Men bir o'zgarish bo'lganini qalayman. Av yaxshi, shunda da aytsa qayerqa borasan? Men bir boshqacha dunyoda jasaganni qalayman. U qanday dunyo? Sen ne deb turganingni bilasanmi? Al shunda qayerqa borasan? Sen bir odam o'xshab aytish, Orazbay. Orazbay! Hi. Hij blijft tot morgen aan boord. Ja, sorry, het is mijn schuld. Ik heb met hem geruild. Hij heeft nog geprobeerd je te bellen. Bedankt. Veel plezier. Dankjewel.
Zou je dit vast mee kunnen nemen? Nu je plannen in de war gestuurd. Geeft niet. Ik ben blij dat ik je even zie. Ik voel me schuldig. Waarom? Je bent zo ver weg. Ik moet altijd aan je wennen als ik je weer zie. Daar is vaak niet genoeg tijd voor. Soms ben ik blij dat je weg bent. Dat maakt het eenvoudiger. En dan wil ik dat je nooit meer terugkomt. Om iets nieuws te beginnen. Misschien. Denk je er wel eens aan? Soms. Ik heb iemand ontmoet. Ik stel er niet veel voor. Ik wil je niet kwijt. Het was een stomme tijd. Waarom zit ik zo moeilijk te doen? Ik moet wat doen. Ze wachten op me. Wanneer kom je? Morgen. Do you speak English? No? Sprechen Sie Deutsch? Usted habla español? Spaans? Ik zie de bijl hangen. Ik heb geen zin om hem op sleeptouw te nemen. Ik weet niet wat ik daarmee aan moet. Nou, ik vind het een hopeloos geval. Ik heb het nou in alle talen geprobeerd, maar ik krijg helemaal geen respons. Komt helemaal Ik niet. zal hem wat te drinken geven. Dat zijn tong een beetje loskomt. Waar is hij aan boord gekomen? Misschien in Odessa. Odessa? Ja, of in Istanbul.
Ahmed? Rahmet. Спасибо. Бұл жер Америка ма? No, understand. Amerika? Ah, no. No, Holland. Rotterdam. United States? No. Holland. Nederland. Peba. Amsterdam. Amsterdam? Zie. Amsterdam? Amerika emas mi? No, Amerika. No. Nederlanden. Bye. Xayr. Waar ga je naartoe? Hoi. Waar is papa? Die is nog op de boot. En dat is er voor mij. Ja. Wauw! Voor papa! Hoi! Wie ben jij? Wie is dat? Dat is onbekend. Zegt hij niks? Ik kan hem niet verstaan. Je tas. Dag lieverd. Hè? Veel plezier hè? En wees voorzichtig. I'm back at 5 o'clock. I'm back at 5 o'clock. I'm back. Oké? Oké. Oké, nou.
Mening uyim. Мой дом. Mooi dom? Huis? Мой huis. Vlieger, Vlieger. vogel, Vogel. sok, Sok. ijslolly, Moeskijmag. ijslolly, Moeskijmag. Moeskijmag. Qoraqalpog'istonda muzqaymoq deydi. Papa, Hey! waarom kon je nu pas? Waarom heet deze robot dikke Tom? Vind je mooi? Vind je mooi, hè? Dat is voor jou, hè? Heb je me gemist? Ja. Wie is dat? Orsbij, Wie? Orsbij, Oras? bij. Oras bij. Die hebben wij van de week nog uit het ruim gehaald. Waarom hebben jullie hem eigenlijk laten lopen? Opdracht van de kapitein. Hoe komt hij hier? Hij is bij hem in de auto gestapt. In de auto gestapt. Waar moet hij op het balkon? Hij woont daar. Hoezo? Die trui die komt me bekend voor. Verrassingen maken het leven aangenaam. Zoiets? Moet hij niks eten? Heb je met haar gevreden? Ja. Beviel het? Op dat moment wel, ja. En haar ook? Ik geloof het wel. Hoe heette ze? Maakt dat iets uit? Nee. Ik
Ik weet niet waar ze woont. Ik heb ook geen telefoonnummer van haar. Ik weet helemaal niks van haar. Geloof je me? Ja. Neem het je niet eens kwalijk. Wat doe je? Het wordt koud vannacht. Wat is hij van plan? Weet ik niet. Wat ben jij met hem van plan? Ik zie wel wat er gebeurt. Ik kan hem aangeven bij de vreemdelingendienst. Nee, dat doe jij niet. Kom op, Maarten. Hè? Zoek je iets? Werk? We hebben geen werk.
Volksbij! Waar zat je nou? Is alles goed? Goed. Proost. Wie ben jij? Wie ben jij? Hoor je niet op het balkon? Hoor jij niet, hè? Niks meer zeggen. Niks meer zeggen. Kus me. Dag. Dag. Tot vanavond. Kelgen yaring suqa qatdi, oyan endi qiz minayim. Oh dardingdan, oh yaringdan qiz minayim, yar minayim. Oh dardingdan, oh ko'zingdan qiz minayim, yar minayim. Is mooi, hè? Hij zingt over de taaiheid van de kamelen. Dat zou best kunnen. Is echt zo? Toch? Nee. Jawel. Ja. Goed. Goed? Lekker? Mooi. Ja, lekker. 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 Dat was het alweer. Morgen is er geen werk. Misschien volgende week. Bedankt.
Zo. Je bent er nog. Moet ik dit zien als een tijdelijk ongerief? Of als een toestand van onbeperkte duur? Kom, wegwezen, kom! Een gespreid bedje. Is dat niet te mooi om waar te zijn? Ga nu maar. Je zult het alleen moeten doen. Of niet? Begrijp je? Waar kom je eigenlijk precies vandaan? Moeinak. Waar? Karakal, Pakistan. Moeinak. Nooit van gehoord. Daar was zee en haven. Ik ben daar nooit geweest. Karal, Pakistan? Karakal, Pakistan. Karakal, Pakistan. Karakal, Pakistan, veel aardige mensen. Je zou wel terug willen, hè? Hier ook. Aardige mensen. Maarten en Catharina. Ja. En sla mij voor het gemak maar even over. Maarten, school, Hallen. Nee. Ik heb nu 2 vaders en 1 moeder. Bof jij even? Ja, Sander heeft 1 vader en 1 moeder. Mark heeft alleen 1 moeder en Bas heeft 2 moeders. Zou je ook 2 moeders willen hebben? Nee, mama is de liefste van de hele wereld. Ja, dat is zo. Orazbai gaat morgen naar huis. Heel ver weg. Naar waar hij vandaan komt. Waarom? Hij kon hier geen werk vinden. Hier is het Aaron meer. Hier. En hier komt hij vandaan. De kaart is fout. Waarom? Die is nu veel kleiner. Omdat al die katoenplanten die hier staan en die hebben zo dorst dat ze al het water hebben opgedronken. Dat is niet waar. Jawel. Hoe weet je dat? Ja. We gaan eten. Orazbai. Hij wil niet. Ik weet wel iets. Hij heeft heimwee. Wie? Orazbai. Ik moet weg. Jij moet niet. Waar wil je heen? Naar huis. Bulja Semas. Nee. Ik wil niet dat je weggaat. Kom. Dat is mooi. Ben je morgen nog? Ja. Kom je weer terug als je weggaat? Ja. Wanneer? Nou, dat duurt wel even. Kom je echt terug? Ja, dat wil je toch? Ja. Mama ook? Mama ook. Nou, daar ga je, hè? Onderzeil, kapitein.
Zo, matroos. Snap wel, jongen. Is hij zomaar van het balkon naar de slaapkamer verhuisd? Nee, het was mijn idee. Ik heb met hem te doen. Thuis heeft hij niets. Hier heeft hij alles, maar mag hij niets. Er valt hem niks te verwijten. Hij probeert gewoon iets. Maar jij mag hem niks wijsmaken. Ik maak hem niks wijs. Nee, Maarten denkt dat hij 2 vaders heeft. Dat kan toch niet? Waarom niet? Ja, waarom niet? Tegenwoordig kan alles. Hij heeft maar 1 vader en dat ben jij. En wat wil jij dan? Dat je zo af en toe langskomt. Voor Maarten. Voor Maarten. Ga eens gauw naar bed, jongen. Waarom? Ga slapen, heb ik gezegd. Godverdomme. Kom op, wat heb ik nou gezegd, hè? Godverdomme. Het kost meer tijd dan ik dacht. Het kost meer tijd. Om te wennen aan het idee dat er niets meer is tussen ons. En misschien wil ik er niet aan wennen. Waar ga je naartoe? Ik ben hier kennelijk overbodig. Goedemorgen, Ruimtelingenpolitie. Oras bij Mirajev. Weet u dat? Wilt u met ons meekomen? Mag ik even eens kijken? Ja hoor. Oh, maar merk je toch zo? Hij is volgens mij. En als ik hier dan... Weet ik niet. Maarten? Mama, het is de politie. Hallo? Ja, daar spreekt u mee. Ja, die ken ik. Hoe wist u dat u hier was? En wat gaat er nu met hem gebeuren? Kan ik nog iets voor hem doen?
Ja, dank u wel, ja. Ja. Waarom doet hij nou zoiets? Wie? Ouders bij? Nee, Wie dan wel? laat maar. Orisbij gaat morgen naar huis. Waarom? Hij wil niet naar huis. Hij moet. We gaan hem morgen uitzwaaien. Hoef ik dan niet naar school? Nee. Dat is dan wel leuk. Amém. Quê? Alles okay? Zorg goed voor jezelf. Jij ook. Su керек, су, тезірек жармақ істей жүрсін. Тезірек құй. Табын бір-ек шелек керек. Мына алайын. Ал қалай болады? Жақсы болатын емес пе? Жақсы. Сізге болғаннан кейін тұтқалап болды.
Orazbay? Aynen. Aga. Ажаға. Aydın. Ажаға. Сағындырдың ғой, Ажаға, қақта жүрсің? Orazbay. Dostum. Sen. Nou, ik moet even bellen. Hallo, is er iemand? Ga maar eens mee op. Alo. Kim o? Kim o? Martin? Martin. Alles goed? Met mij gaat het goed. Vaart die boot al? En waarom niet? Kom je nog gauw? Wat? Hier is mama. Wil je even spreken? Orazbay? Je stem zo mooi. Ne deyip atırsan? Ne deyip atırsan? Katarina! Katarina!
Wijs. Nou. Voor de bijen water nodig. Het duurt een half uur voordat het daar komt. Ağa. Ağa. Suudi qara, ağa. Ha? Suudi qara, ağa. How? Ağa, asıqla. İşte. Avayla. Tayak. Yak. Gördün mü? Nee, komt Oris bij je terug? Weet ik niet. Als hij niet komt, kunnen we dan een keer naar hem toe gaan. Ja, dat kunnen we misschien wel een keer doen. Alleen met jou is het ook fijn. Tjoek. Tel je hoe lang? Ja. 1, 2, 3, 4. Aydın, men sen uchun juda quvonchliman. Men de sen uchun quvonchli bo'lgim keladi. Bir жағынан quvonchliman. Sen o'zgaribsan. Men sаған sovg'a etgan shinqo'bizda sherib tursang-ba? Gollandiyalik kichkina bola sol shinqovizda kelishakda yig'layaptir. Gollandiyali? Ova, gollandiyalik. Bir gülmen kevlingning ov nag'islarına Dunyoga eledi taralardan xil Bir gül önse amuşağıslarına Dunyoga eledi taralardan xil Bir gül önse amuşağıslarına Merdana söylenim hanımdanım Na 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 Aytamaysan sen Her qanday parametrni bir alasa, baxtingizni bir Alloh ochsin. Allohu akbar. Al o'tiring. Yo'llarimiz bo'lsin. O'tiring.
sal sabır kılın ballar, azırak. Men bugünkü tilегimді kızım Aydınға, oğan қосылып атырған, ол да балам ғой, Исаға, оларға тікленіп атырған шаңарағына, достарымыз, барлық ағайын туысқанларымызға аманлық үшін айтаман. Жақсы адамдарменен отырысып ішкенге не жетсін деп бір уақытта бұрын айтқан едім. Бірақ арқамызға қарайтұғын заман емес. Жас жұбайлар үшін айтылған тілек, келешек үшін жорылған ниет. Мен келешек үшін өз жолын тауып ағатұғын суды ішемен. Элайым біздің Мойнақта да су мол болғай, әмме аманлық болғай.
Sen o'zing o'sha yerda jasading keldimi? Mende keldi, ketdi deganday o'y yo'q. Men boshqa yoqda jasovni ko'z oldima keltira olmayman. Men o'sha yerda jasayman. Sen ko'p yerlarda ko'rib kelding-ku. Alaychi, o'zingda qanday o'zgarish sezding? Derlik o'zgarish yo'q. Bundan beteri bo'lmas. Qaydem? Dalada toychoq kishnaydi yov, ot bo'ldim deb yora ot bo'ldim deb uyda kelin yig'laydi yot bo'ldim deb yora yot bo'ldim deb. Yig'lama qiz, yig'lama ey, to'ysanikin yora to'ysanikin. Ostonasi tillovdan ey, uysanikin yora uysanikin. Ostonasi tillovdan ey, uysanikin.